Ja, welkom in Welsriep. En ik heb een beetje Amerika mooi naar Nederland gebracht. Zo. Want ik ben al Amerika gek. Dus. Ja. Nou ja, dit beeld heb ik dus gekocht op een zwarte merken. Twee mijn maat, die zijn best hartstikke. Twee die rijden me op, die zijn best Amerika gek. Ik zei, mooi nemen dat ding, joh. Nou, je zult wel, hè. De meeste keer in de straat zijn spontaan een huis te geven. Dus. Nou, de meeste mensen die kennen wel Indonesië. Ja. Toen ik er maar bezig was, dacht ik, er zal wat met je gebeuren. Maar de meeste mensen vinden het wel leuk. De meeste kennen wel Indonesië. Nou, ik ben gek van Amerika geworden. Ik ben een 3 keer op vakantie geweest. En ja, de eerste keer toen ben we met 2 weken geweest. Toen zijn we van het eerste machine wat het is. Toen ben we van New York helemaal naar Miami gereden, met een huurauto. En toen dat die zo machtig, we zijn met die weer heen. Hè. We ben weer met je vrouw geweest. We zijn van New York helemaal naar San Francisco gereden, helemaal dwaas uur. Dat was geweldig. Ja, nou ja, ik heb bij mij dus zelfs af hier, ik heb mijn hele huis Amerikaans inrichten. En ja, ik was eigenlijk op zoek naar een jewelbox. Maar die denkt, me zo al de verschrikkelijkste duur, die kost je jou €5.000. En toen was ik dus op Google aan het zoeken en dan kwam ik op mijn internetsite. En die man hier al deze meubels te koop. En dat vond ik zo machtig. Ik denk, dit maak ik, dat vind ik mooi. Maar ja, ik vind toch New York echt de mooiste stad. Dus het platteland vind ik machtig. Dus echt die grote natuurparken, maar die extreem grote binnen en alles, vind ik mooi. Maar ja, als de dashes, dat is zoiets, de oppervlakte is zoiets en dan ben die liekevolle meesters in heel Nederland. En al er in de hichten, ik werk zelf ook in de bouw, dus daarom vind je dat doe ik mooi. Nou, wij waren in Las Vegas en daar komt een beetje mis. Daar is nog 24 uur per dag feest, dat gaat gewoon midden in de, dat gaat altijd trouw. Er is een nachtclub en ik roem op Friese klompen. En toen roemden wij daar wat en dan kon ik bij een wief op een poten staan. Op het tin en die heeft een hele tin haksponsors jongen. Toen was het even mis, dan ben je gigantisch uitzetten. Dat is echt gebeurd, ik kwam er net weer bij. Friese klompen, in New York. Hij vond ze mooi, hè? Kwamen ze bij en wooden shoes. Ik denk minimaal wat 10 keer van die Amerikanen op een foto geweest. Van, your shoes man. Ik zei ja, wooden shoes, from Holland. Oh, vonden ze machtig, hoor. Ja, die geweldig. Schitterend, heel laag.